Sinds kort heb je een corona-toegangsbewijs nodig om bijvoorbeeld naar een restaurant, bioscoop of theater te gaan. Zo'n QR-code maak je met de app CoronaCheck en in deze video laat ik je zien hoe het werkt. Met de CoronaCheck-app maak je QR-code. En die QR-code is jouw bewijs dat je bent gevaccineerd tegen corona, een herstelbewijs hebt of negatief bent getest. Die QR-code kun je weer laten scannen bij een restaurant, bioscoop of als je bijvoorbeeld naar het buitenland gaat. Om de QR-code te maken werkt CoronaCheck samen met de systemen van de GGD en het RIVM. En het is gelukkig heel makkelijk om je persoonlijke informatie in de app te krijgen en daar vervolgens simpelweg deze stappen. Download en installeer allereerst de CoronaCheck-app uit de App Store als je dat nu hebt gedaan en open daarna de app. Tik dan op de plusknop rechtsboven en hier geef je aan of je een vaccinatiebewijs, een herstelbewijs of een testbewijs wilt toevoegen. Kies voor login met je DigiD, dat kan met de DigiD-app of met een sms-controle. Wacht nu eventjes totdat je vaccinatiebewijs of negatieve testuitslag uit de systemen worden gehaald en tik dan op maak bewijs. Hierna wordt je QR-code gemaakt en dan kun je gewoon op bekijk QR tikken om de QR-code te bekijken. Bovenaan de CoronaCheck-app zie je twee tabbladen staan, Nederland en internationaal. Als je bijvoorbeeld naar een restaurant gaat of de bioscoop, heb je een Nederlandse code nodig. Ga je naar het buitenland, dan moet je de internationale code gebruiken door even op dat tabblad te drukken en dan op bekijk QR te tikken. Hopelijk is het je gelukt om een QR-code te maken met de CoronaCheck-app. Wil je meer van dit soort handige video's zien, like ons dan nog eventjes en abonneer je natuurlijk ook op het kanaal van iPhone.